een krans. Er is er net een drama gebeurd. Thuis, hotel Calelia. Miami, de Calelia. We gaan eens even kijken, volg me. Ik heb echt zo'n walgelijke krans. Maar je hebt toch wel echt een series, maar waar is het? Mijn ligt in dingen. Oh. Wat is er gebeurd, Sofianus? Vertel het me. Je hebt hier zo 2 rode puntjes. Vodka. Sofie, ga in bad liggen, dat is grappig. Nee, ik ken niet bad in. Kom, dat is grappig. Van de week. Ga in bad liggen. Ga in bad liggen. Ik ga in bad liggen. Ik ga niet in bad. Kom maar, Sofie, ga in bad liggen. Kom, ja, zo, ja. Zo. Kom. Oh ja. Ik kom, Sofie. Uw onderbroek, uw broek staat ook. Kom, Sofie, een beetje met je rok omhoog, zodat we kunnen filmen. Ja. Kom kijken, Sofie, alles ligt in bad. Kom met je rok open. Met je tettencherm. laten lopen. Nee, ook niet. Nee, als dit ding alleen niet doet, jong. Ik wil niet in bad. Hij wil niet in bad. Hallo. Ja, ze mijn Mijn naam is Annelie Hansen, reporter van deze avond.